belangrijk was mijn moeder. Die deed gisteren boodschappen en ik was vergeten om iets aan haar te vragen of ze iets wilde meenemen. Dus had haar nog snel even gebeld. Naomi, want ik wilde weten hoe laat ze op de club was, zodat we hierheen konden lopen. Ik denk WhatsApp of Instagram. Ik gebruik ze allebei wel veel. Ik probeer wel elke week of eens in de twee weken te posten en sowieso wekelijks een story te plaatsen. Dus ja, daar gebruik ik wel echt het meest van mijn social media kanalen. Nou, eigenlijk, ik speel helemaal geen spelletje op mijn telefoon. Ik zit voornamelijk op social media. Ik heb ook geen spelletjes, dus. Ja, dat ben ik met mijn moeder op vakantie deze zomer. Ik ben samen met haar naar Fuerteventura geweest. En, ja, ze is heel belangrijk voor mij, dus daarom heb ik haar op mijn achtergrond. Ja, ik heb met mijn vriendinnen een WhatsApp-groep en daar wordt wel in geouwehoerd. Heet de Viermans. En ja, daar komen ook wel leuke foto's en filmpjes in. Dus. Nou, over feestjes of zo. Of als iemand iets geks heeft meegemaakt, dan delen we dat daarin. Dus, even kijken. Lachpoppetje. Het aapje. Even kijken. Ja, dat is een selfie. Moet ik hem laten zien? Was selfie van zaterdag. Toen ging ik even naar de voetbal. En ik weet niet, het licht was goed, dus ik dacht, ik doe even een selfie. Ja, ik wil nieuwe voetbalschoenen. En op deze site, 40 Headlines, worden alle nieuwe voetbalschoenen zeg maar, gereleased. En ja, ik wil deze graag bestellen en ze komen toevallig morgen uit. Dus ik ga kijken of ik ze binnenkort aan heb. Nou, eigenlijk het liefst zo laat mogelijk, want ik ben niet zo goed in opstaan. En vanmorgen moest ik om 9:30 op school zijn, dus mijn werk om 9:30. En dan ga ik om 10:00... ga ik de deur uit, maar ik blijf meestal nog even liggen. Ga ik nog even mijn telefoon, mijn WhatsApp checken, Instagram en dan kom ik er rustig uit.